24 juli, de 17e zondag door het kerkjaar, uit het heilig evangelie van onze Heer Jezus Christus volgens Lucas. Op een keer was Jezus ergens aan het bidden. Toen hij ophield, zei een van zijn leerlingen tot hem: Heer, leer ons bidden, zoals Johannes het ook aan zijn leerlingen geleerd heeft. Hij sprak tot hen: Wanneer ge bidt, zeg dan: Vader, uw naam worden geheiligd, uw rijk komen. Geef ons iedere dag ons dagelijks brood en vergeef ons onze zonden, want ook wij vergeven aan ieder die ons iets schuldig is. En leid ons niet in bekoring. Hij vervolgde: Stel, iemand van u heeft een vriend. Midden in de nacht gaat hij naar hem toe en zegt: Vriend, leen mij 3 broden, want een vriend van mij is van een reis bij mij aangekomen en ik heb niets om hem voor te zetten. Zou die ander van binnenuit dan antwoorden: Val mij niet lastig, de deur is al op slot en mijn kinderen en ik liggen in bed. Ik kan niet opstaan om het u te geven. Ik zeg u, als hij niet opstaat en het hem geeft, omdat hij zijn vriend is, zal hij toch opstaan en hem geven al wat hij nodig heeft om zijn onbescheiden aandringen. Tot u zeg ik hetzelfde. Vraagt en u zal gegeven worden. Zoekt en gij zult vinden. Klopt en er zal worden opengedaan. Want al wie vraagt verkrijgt, wie zoekt vindt en voor wie klopt doet men open. Is er soms onder u een vader die aan zijn zoon een steen zal geven als deze hem om brood vraagt? Of als hij om vis vraagt, zal hij hem toch in plaats van vis geen slang geven? Of als hij een ei vraagt, zal hij hem toch geen schorpioen geven? Als gij dus, of schoon geslecht zijt, goede gaven aan uw kinderen weet te geven, hoeveel te meer zal dan uw Vader in de hemel de Heilige Geest geven aan wie hem erom vragen. Zo spreekt de Heer. Als je vormelingen in deze weken van het schooljaar vraagt naar hun lievelingsgebed, dan is het Onze Vader er niet vaak bij. Want dat Onze Vader, wat we net gehoord hebben, neemt jezelf ook weg uit de gerichtheid op jezelf. En scoort misschien het Onze Vader daarom minder hoog in deze dagen, in deze tijden van ik en mezelf. Het Onze Vader komt van een biddende mens. De leerlingen vragen aan Jezus: hoe bidt u nu eigenlijk? En Lucas vermeldt letterlijk in zijn woorden wat Jezus bad. Hij bidt tot zijn vader, die hij Abba noemt op een vertrouwelijke manier. En hij laat zijn leerlingen delen in deze verhouding, hoe hij van de Vader houdt. Jezus doet ons eerst kijken als leerlingen naar God, de Vader. En dat doet hij trouwens het hele evangelie door, niet alleen dat van deze zondag. En tegelijkertijd richt hij ons oog, onze gedachte, ons gebed naar anderen, volledig in de lijn van de Vader. Jezus wenst dat de leerlingen bidden voor het heilige van Gods naam. God de Heilige, God liefhebben. Daarvan is het eerste gebod doordrongen. God is aanwezig door en in het noemen van zijn naam. Dat uw rijk komen, God. En dat komt door de aanwezigheid van zijn Zoon Jezus. Maar wij blijven vaak tussen 2 stoelen zitten. Het rijk Gods is aanwezig, maar toch nog niet ten volle. Wij mogen danken om wat er al is, maar ook hoopvol blijven uitkijken dat dat koninkrijk nog komen. En daarvoor bidden wij ook: uw koninkrijk komen.
de vrede. Het Onze Vader stelt God op de eerste plaats. En wanneer dit gebed Gods naam en zijn koninkrijk aanroepen, richt het zich ook op ons, zijn volk. En wanneer het Onze Vader doet bidden, ook om de gave van het brood in elke heilige mis en het geschenk van de vergeving, is dat ook tot hem gericht. Bidden wij misschien extra en juist aan het begin van de zomervakantie voor de schoolkinderen, voor onze zorgen, voor onze relaties, voor onze noden. Niet van ons alleen, maar in verbondenheid met medegelovigen en met alle mensen. Er is een gemeenschappelijke zorg voor het dagelijks brood. En Jezus brengt ons met dit gebed naar elke tijd, waarin het dagelijks brood wil geschonken worden. Dat wij ook niet worden bekoord. Hij wil ons brengen naar het beloofde land van zijn koninkrijk in de kracht van zijn geest. Dat wij met Gods hulp en de hulp van onze medemensen mogen stand houden. Amen.